Neumann. Gabi weet raad. Shit, man. I'm a natural born killer. Gabi, welkom. Wat hoorden we? Een stukje uit Oliver Stone's film Natural Born Killers uit 1994. Misschien moet je even het verhaal vertellen. Ja, ik heb deze film gekozen, maar ik had er natuurlijk heel veel andere kunnen kiezen. Maar deze paste perfect in bij dit probleem, wat mij betreft. In deze film, waarin de vraag dus aan de orde komt, waarom voelen we ons aangetrokken tot dat crimineel gedrag, raken twee delinquenten, Mickey en Mallory, verliefd op elkaar. En ze vermoorden vervolgens op sadistische wijze de ouders van Mallory, het meisje. En vervolgens trekken ze als postmoderne Bonnie en Clyde's plunderend en moordend door het land. En ontpoppen zich in seriemoordenaars. En tegelijkertijd ook een wereldsterren. Van hier tot in Tokio, letterlijk. Maar wanneer ze eindelijk worden gearresteerd, worden ze alleen maar nog beroemder. Vooral dankzij het programma American Maniacs van reporter Wayne Gale. Door zijn verslaggeving wordt die opwinding rond Mickey en Mallory dus tot een hoogtepunt gevoerd. En een geïnterviewde op straat stelt het als volgt, en dat vind ik heel erg tekenend. Mickey en Mallory representeren de mooiste ontwikkeling op het gebied van massamoord sinds de zaak van Charles Manson. Maar Mickey en Mallory zijn veel cooler. En Gale speelt vervolgens hierop in. Hij vat het plan op om Mickey in de gevangenis te interviewen. Deze uitzending, zegt de journalist, zal even belangwekkend zijn als de beroemde televisiegesprekken tussen Nixon en Frost. Ze plaatsen het op één lijn. En hij krijgt gelijk, miljoenen kijkers krijgen de Mickey en Mallory koorts, zoals wij nu de Holliday koorts hebben. Maar dan slaat de vlam in de pan. Het gesprek wordt ook in de gevangenis uitgezonden. Men komt in opstand, opgezweept door Mickey's statement dat we net hoorden dat hij een natural born killer is. En dat de capaciteit te moorden eigenlijk in ons allemaal zitten. Dat de media in werkelijkheid corrupt zijn. Dat de media een bezoedeling van deze natuurlijke menselijke staat, namelijk dat die killer zijn, veroorzaken. Voor de gevangenen en voor de kijkers en luisteraars is Mickey dus de killer, Mickey de killer, nu de held, filmster en messias in één. Zijn misdaden worden gevierd en zo krijgt het kwaad een vriendelijk gezicht. Dat heet, kwam net al het eerste uur aan het orde, dat heet celebrated criminality. En de vraag die we behandelen is, hoe ontstaat zo'n gevierde crimineel? Hoe wordt hij geboren? Wat is zijn anatomie eigenlijk? En ik denk dat dit idee van transgressie centraal staat. Kwaad is niet te vinden in dat idee van transgressie, verbreken van grenzen, maar in het feit dat wij dat veroordelen. Wanneer dat niet zo is, wanneer wij die transgressie minder erg vinden en zelfs eraan deelnemen, lopen die grenzen tussen goed en kwaad door elkaar heen. Transgressie is een centraal element voor ons dagelijks leven. En als je een filosoof wil lezen, dan denk ik dat je niet slecht aan zou doen om Michael Bakhtin te lezen. En vooral zijn opvatting over het carnavaleske. Waarin de mens dus instinctmatig plezier putte in het overschrijden van de grenzen. Sluit ook aan op wat eerder werd gezegd over Zizek en het... wat is het term ook alweer? Kinderpassiviteit. Dat hij de misdaad namens ons pleegt. Het is ook een soort adrenalinefix. Dat plezier dat wij overleven aan het overtreden aan regels. En dat laat natural born killers zien. Vooral in de vorm van die hilarische hedonistische gevangenisopstand. Waar alle regels overboord worden gegooid. Bakhtin noemt het een soort tweede leven dat we dan gaan leiden. Een leven gedefinieerd door carnavaleske opwinding, wentelen, excessen, obsceniteiten. En wat mooi is aan natural born killers, en dat is eigenlijk het antwoord op de vraag. Wij putten genot in het ongehoorzaam zijn. De gevierde crimineel belichaamt onze, of het behoefte aan transgressie, aan afwijkend gedrag. Die celebrated criminality is misschien ook in essentie subversief.
misschien belichaamt zo'n crimineel onze zucht naar macht. Als alle grenzen worden overschreden, als alle regels eindelijk worden overtreden, kunnen wij misschien aan de macht komen. Dus dat is wat deze film ons leert. Ik zag Lisbeth en zie ik nog steeds heel instemmend knikken bij dat laatste. Ja. Nou, een mooi verhaal. En ik moest ook heel de tijd denken aan een boek van Safransky over het kwaad. Hij koppelt daar gelijk het kwaad aan de vrijheid. En dat is eigenlijk wat hier mensen worden hebben, denken dat ze vrij zijn. Of we gaan ervan uit dat wij vrijheid hebben. En vrijheid betekent dat je zowel goed als kwaad kunt doen. En dat is natuurlijk interessant, want we zetten vaak in over dat goede. Maar vrijheid betekent dat altijd die andere optie van het kwaad er ook nog blijft. Ja. En dat hoor ik ook heel erg in dat verhaal. Van vrijheid betekent af en toe over die grenzen van het goede heen gaan. Dat is natuurlijk het spannende ervan. En het heeft ook iets hedonistisch. Misschien is dat, suggereert Holleder ook, dat wij eigenlijk in ons een hedonistische trek hebben. Dat we eigenlijk als mensen die vrijheid zo koesteren. Dat we geen grenzen meer willen. En jij zegt nu dat Holleder suggereert. Het idee van Holleder suggereert dat, lijkt mij. Maar dan komen we inderdaad toch op dat thema waar we het zweven ook over hadden. Van die juist als een ultieme manifestatie van individuele vrijheid. Ja. Dat zit volgens mij ook heel sterk in Natural Born Killers. Een soort de grenzeloosheid die meekomt omdat je in laatste instantie als individu de laatste maat wordt. En het fascinerende hier is natuurlijk dat tegelijkertijd een soort iconen worden. Dus die niks individueels meer hebben, maar die, en dat zie je natuurlijk ook heel sterk in de gangster rap bijvoorbeeld, dat het personages worden waardoor je ook gegrepen kunt zijn. Hè? Die zeggen van, dit is een nieuwe manier van leven. Maar volgens mij dat anti-burgerlijke, dat moedwillig asociaal of antisociale, daarin ligt een vrijheidservaring van ultieme zelfbepaling. En ik moest denken, toen bij jouw vraag, aan eigenlijk Hegel's zelfbewustzijnshoofdstuk in de Phänomenologie des Geistes, waarin die de strijd op leven en dood, waarin die strijd zelf de verheffing is van het individu boven ieder bepaald zijn door het leven of door zijn omgeving. Dus het vermogen om dat je alles op het spel zet, en dat zit volgens mij ook in de crimineel, onze fascinatie, dat is die vrijheidservaring die waar jij het over hebt, dat de crimineel in een bereik komt waar die ook onbeschermd is, zeg maar, zelf. En vervolgens dus zijn eigen absoluutheid bewijst. En dat is het thema wat bij de existentialisten terugkwam. Ja. Simone de Beauvoir die zegt ook, ieder zelfbewustzijn is uit op de dood van de ander. En dus dat is er zit een soort structuur in. Ja. Die volgens mij hier alleen, de vraag is wat natuurlijk het zelfbewustzijn hierin moet leren. En dat, daar kunnen we misschien nog over hebben. Ik moest ook denken aan existentialisten en Sartre met Saint-Genet, heilige, waar ook de gevangenisboef die zo mooi kon schrijven. En die dan eigenlijk door Sartre ook als een goed voorbeeld van iemand die authentiek leeft, die zichzelf ontplooit, wordt opgevoerd. Er is natuurlijk ook een soort gevaar, want dat is aan de ene kant beslist overtuigend en het zegt ook veel over onze fascinatie voor het kwaad. Dus als je het leest als een boek over de fascinatie voor het kwaad, of die film ziet als een film over fascinatie voor het kwaad, dan klopt het. Maar het gevaar bestaat ook, zoals misschien bij Zizek, dat je op een gegeven moment ook als filosoof gaat koketteren met dat kwaad. Ja. En dat mensen dat ontzettend leuk vinden en interessant om over te praten en over te lezen. Maar uiteindelijk heb je dan toch een discrepantie met waar het over gaat. Het kwaad zelf namelijk. Hè? Zoals de neus ook gewoon mensen in elkaar sloeg, afpesten. En Heineken met zijn kop in de pot duwde. Als dat waar is, weet ik niet. Ja, maar in ieder geval dit soort dingen. Dat moet je ook niet vergeten, denk ik. En Charles Genet ook niet voor niks in die gevangenis. Nee. Kijk, ik herinner mij dat ik samen met mijn zoontje een paar jaar keken we naar de Soprano's. Vonden we geweldig. En toen kwam hij op straat, maakte hij het een keertje mee dat iemand hem wilde helpen. En met geweld zijn horloge afdroeg.
En toen kreeg je meteen iets, ik gunde het absoluut niet, maar dat hij iets belangrijks leerde, namelijk zijn fascinatie voor een bepaald soort films en de werkelijkheid waarnaar het verwijst. Nou, dat is wel iets waar je Ad, heel dit, kort. Nou, dit is natuurlijk een hele mooie, want we hadden het over het ontstaan van die nieuwe ruimte. En in die nieuwe ruimte maken we ook allerlei zaken eigenlijk onschuldig door ze op afstand te plaatsen. Dus je ziet het op film, je maakt het niet aan de lijve mee. Dat is mijn punt. En dat is gecoquetteerd en dat zit inderdaad ook bij Zizek. Voor een deel denk ik ook overigens in takken van de Franse filosofie. Is van ja, maar wat betekent het op het moment dat dit de realiteit wordt? Dus je kunt het, we kunnen het ons nog veroorloven, zeg maar, om Holleder op televisie te hebben. Op het moment dat dat je realiteit is, die je om de hoek hebt staan. Dan is waarschijnlijk dat geflipt ook een stuk minder aantrekkelijk geworden. En maar, juist door je relatieve rust kan zo iemand die positie innemen. Ja, volgens mij is het probleem van Holleder is dus dat hij van realiteit fictie maakt. Dat is het punt. We zien niet meer dat gevaar, maar we zien hem alleen als een mediafiguur. Waardoor je zijn gevaarlijke kant, namelijk dat je hem niet te vaak moet tegenkomen, dat je dat vergeet. Maar dat is wat de media gebeurt. Ja, dat wat in de media gebeurt, wordt die van realiteit fictie. Terwijl wordt de media afstand geplaatst in wezen. Hij is toch de verpersoonlijking van het kwaad. Ja, maar hij wordt op afstand, doordat hij op televisie staat. Maar niet aan de lijve. Ja. Het is eigenlijk niet ervaren aan van het kwaad. Ja. Jij mag zo vertellen welke muziek je hebt meegenomen. Ja. Ja. Maar niet nadat. Ik heb hier een iPhone in mijn hand. Dat had ik gekregen net van iemand. Want Maarten stelde die vraag over die universiteit die zijn gebouw ter beschikking stelde. Dat mag wel, als je het maar niet universitair noemt enzovoorts. Maar dit is dan even toch niet wel grappig om te vertellen. Het Universitair Medisch Centrum in Utrecht, daar zou het namelijk worden opgenomen. Die hebben geweigerd een ruimte beschikbaar te stellen voor dat omstreden College Tour interview. Universitair Medisch Centrum. Maar dat is geen nood, want de opnames vinden nu hoogstwaarschijnlijk in het educatorium van de Utrechtse Universiteit plaats. Nou, ja. Doe maar. Kijk. Ja. Laat hier maar bij gedachten bij. Die pedagoog. Dus het is een bedrijf al zo lang kwaad. In Utrecht, dat maakt niet meer uit. Utrechtse Universiteit is in elk geval doordrongen van het besef dat het hier om educatie gaat.